Danke de permitir-me vez mais estar em Bocas. Meu nome é Lucette e hoje me dio tópico tiki para mim mesmo um tique estranho, pero me conheci com ele, para chama Citera Bau por Abissabo. E prometo que me vai den tópico para me conversar com vocês. Me tem mensagem de 6 bots, que eu vim dia aqui, caminha com eleva papia com bolso over de Jesus, como é o principal de sua mensagem, também amor para o mês, e outra parte está futuro brilhante que nós cada tem. Dia está bem aqui, me vai mais profundo de Citera Bau por Abissabo. Love is the answer. It doesn't matter what the question is. Die heb ik eigenlijk eerlijk gezegd gestolen van een chocoladefabrikant. Want eigenlijk is het, chocolate is the answer. It doesn't matter what the question is. Snap je? We hebben allemaal voor onszelf een bepaalde manier van pijn verdoven. En bij de ene is het chocolate, en bij de andere is het dit, bij de andere is dat. Je weet het zelf wel. Ja, het is heel wonderlijk hoe ik hier gekomen ben. Pastor Erhard en Mathilde, die zijn naar Pastor Betsy in Engeland, geloof ik dat ze zit, ja. En hij zocht de beste spreker van Nederland voor vanmorgen. Maar die kon niet. Toen dacht hij, dan wil ik de beste spreker van CLC. En die kon ook niet. En toen zei hij, Kees, kan jij komen? Ik zei, ik doe het wel. Snap je het? Oké. Ja, ik ga je een verhaaltje vertellen. Er was een man met een prachtige gele Lamborghini, een CEO van een firma. En die had een meeting ergens in de bergen in Spanje in een hotel. En daar ging hij naartoe en op een gegeven moment begon zijn Lamborghini, hoe geel hij ook was, te sputteren. En hij viel stil. En hij liep een stukje en hij dacht, ja, ik moet toch hulp zoeken. En dan zag hij daar een klein kloostertje en hij klopte op de deur van het klooster. En hij zei tegen pater Portier, is er iemand die verstand heeft van Lamborghinis? Die pater zei, nee, wij zijn God aan het prijzen en aan het bidden en nee, we zingen psalmen, maar we hebben geen verstand van Lamborghinis. Heeft u dan misschien een auto? Want ik moet dus naar boven en de mensen zitten op me te wachten. Nee, zit hij, we hebben ook geen auto. Hij zei, heeft u dan misschien een fiets? Nee, we hebben ook geen fiets. Wat heeft u dan? Hij zei, nou, we hebben een ezel en die mag u wel even lenen. Hij zei, maar hoe werkt dat dan? Hij zei, nou, als je wil dat hij vooruit gaat, zeg je praise the Lord. Oké, praise the Lord. Dan gaat hij vooruit. En als je wil stoppen, zeg je Deo gratias. Oké. Hij op die ezel, zonder teugels gewoon. En hij zei, praise the Lord. En hup, die ezel ging vooruit. En toen deed hij weer een beetje langzaam. Praise the Lord. Nou, hij ging weer vooruit. En op een gegeven moment kwam hij bij een ravijn. Maar hij draaide niet om. En hij ging niet naar links en niet naar rechts. En ik dacht, oei, wat nu? Hij moet stoppen. Hij zei, stop. Ja, maar dat hoorde die ezel niet. Die begreep dat niet. Zei hij, wat moest ik ook alweer zeggen? Deodorant. Hij wist het niet. En ineens zei hij, Deo gratias. En gelukkig stopte die ezel net 1 millimeter voor die ravijn. En toen keek hij over die ravijn heen. En toen zei hij, praise the Lord. Ja. Humor is goed in het leven, is goed voor het hart. Ik als hartdokter weet dat mensen die depressief zijn, die moeten gaan houden van zichzelf. Dan zeg ik heel snel iets, hè. Waarom hou je niet van jezelf? Ja, hier houden jullie allemaal wel van jullie-zelf. En de eerste dienst ook. Maar in andere gemeentes waar ik kom, daar houden de mensen niet van zichzelf. Gek, hè? Gek, hè? En houden van jezelf is de meest belangrijk iets wat je kan doen in je leven. Omdat de meeste tijd ga je niet met anderen doorbrengen, maar met jezelf. Ik heb bij mezelf heel veel problemen gehad om alleen te zijn met mezelf. Stilte kon ik niet tegen. Alleen zijn met mezelf. Ik moest bellen, ik moest kijken, filmpjes kijken, dingen doen. Waarom? Ik werd gek van mezelf. Ik vond mezelf niet leuk. En nu kan ik zeggen, ik hou van mezelf voor 100%. Zoals God van me houdt. En ik ben gelukkig. Ik denk dat ik een van de weinige mensen ben in een plaatsje waar ik woon, midden in het bos in Loon op Zand, in een blokhut. En ik kan zeggen, ik ben gelukkig. Dat kon ik vroeger niet, hè? Maar goed, daar komen we dadelijk op. Nog iemand waarvan ik pas geleden contact mee had. En dat is Michael Pilatschik. Zijn er mensen die hem kennen? Hij is discjockey van Radio 538 geweest. Prachtige stem heeft hij ook. Echt een radiostem. Hij is miljonair geworden door allerlei mediaprogramma's op te zetten. Hij heeft ook tv-programma's gemaakt. En op een gegeven moment zei hij van, ik werk te hard en ik ben eigenlijk biljonair.
Dus waarom zou ik nog werken? Hij heeft zijn geld aan vrienden gegeven en gezegd, luister, ga dit voor mij, hè, er waren vermogensbeheerders. Jullie maken altijd van een beetje geld meer geld, dus hier is het. Ik ga een zeilboot kopen en ik ga een jaar rond de wereld en dan kom ik terug. En je mag me niet bellen wat er ondertussen gebeurt, want dan maak ik alleen maar zenuwachtig van en dit en dat. Jullie doen het goed en we zien wel. Na een jaar komt hij in Miami, waar ook zijn schoonouders woonden. En hij komt in dat hotel en dan denkt hij, ga toch eens even bellen hoe het met mijn miljoenen is. Dus hij belde die vrienden op en zei ze, we hebben geen goede boodschap. Er zijn allerlei dingen zijn er gebeurd. Je kapitaal is verdampt. Je bent geen miljonair meer. Je hebt 2 miljoen schuld. Wow. En toen stond hij boven op het hotel, echt waar gebeurd, vertelde hij aan mij. Toen keek hij naar beneden en toen denkt hij bij zichzelf, als ik spring, krijg ik daar spijt van. Toen dacht hij heel goed na. Toen denkt hij, ja, ik ben eigenlijk van niks miljonair geworden. En nu heb ik niks meer. Ik ga het nog 1 keer proberen. Hij is teruggestapt van het dak van het hotel. Hij heeft een vriend gebeld en hij zei, joh, ik zit zo in nood, wat moet ik doen? Hij zegt, ik raad je aan naar Tibet te gaan. In Tibet, daar zitten monniken en daar kan je naartoe. En dan moet je gewoon eens een halfjaartje of een jaartje zitten en kijk maar eens wat er met je gebeurt. Hij zei, dat ga ik doen. Hij in Tibet klopt op de deur van het klooster en een monnik doet open. En hij zegt, meneer, ik ben mezelf kwijtgeraakt. Toen zegt hij, bent u wel eens in Tibet geweest? Hij zegt, nee. Hij zegt, dan gaat u uzelf ook niet terugvinden hier. Hij zegt, waar bent u uzelf kwijtgeraakt? Hij zegt, ja, dat weet ik eigenlijk niet. Hij zegt, weet je waar je zelf kwijtgeraakt bent? In je hart. En jij moet terug naar je hart, want daar ben je je kwijtgeraakt. Er zijn vanmorgen hier mensen, die zijn zichzelf kwijtgeraakt. En jij, als ik jij tegen u mag zeggen, en jij moet terug naar je hart. Daar waar God woont, daar waar Jezus woont. Daar waar Jezus jouw emotionele vaartje kan vullen. Waar hij jouw pijn en teleurstelling en van alle dingen die je gekregen hebt toen je de oersoep van je jeugd aan het drinken was. En veel van die oersoep is niet gezond geweest. Er waren woorden bij tegen je vader gezegd, je bent niet goed genoeg, je mag er niet zijn. Of hij was er helemaal niet. En al die dingen. En ik als hartdokter, als therapeut, als degene die dat doet, heb daar ervaring mee. Dat mensen dingen maar vaak moeten vergeven. En we hebben het gezien. Weet je wat ik zo prachtig vond? Toen onze koning eigenlijk vroeg om vergiffenis, zei hij letterlijk, vergeving vragen. Ik zal je zeggen dat daar een geheim achter zit. Maar ik ga eerst een ander verhaaltje vertellen. Er was een arts. En dat is een slide, ik weet niet of we die ook hebben. Die van hou van jezelf. Eens even kijken, die komt er zo aan. Is die er? Nee, geen slide. Ja, daar is die. Er was een arts in Amerika en die had een groot ziekenhuis. En hij had 15 andere artsen die daar werkten. En hij had zowel psychische patiënten, mensen die geestelijk ziek waren. Maar hij had ook mensen die fysiek problemen hadden. En die andere artsen aan hem vroegen bij een vergadering bij elkaar. Hoe komt het nou dat bij jou 75% van de mensen binnen 14 dagen weer genezen zijn. En het maakt niet uit wat ze hebben. En dat die weer naar huis kunnen. En bij ons maar 15 of 10%. En toen zei hij, ja, dat weet ik ook niet. Ze zei, wat is je geheim? Wat doe je elke dag met die mensen? Hij zegt, elke dag vraag ik ze 5 minuutjes bij mij. Ik vraag ze 5 minuutjes om bij me op het kantoor te komen. En dan heb ik een klein gesprekje met hun. En de mensen die niet kunnen, dan ga ik even naar het bed toe. En dan vraag ik 3 dingen. En je ziet ze hier. En dan vraag ik, hou je van jezelf? Heb je al liefde ontvangen en gegeven vandaag? En de derde vraag, heb je iedereen vergeven, inclusief jezelf? En vandaag wil ik aan jullie vragen, hou je van jezelf? Heb je al liefde ontvangen en vergeven vandaag? En heb je iedereen vergeven, inclusief jezelf? Want als je niet vergeeft, dan weet ik meer als hartdokter. Als je niet vergeeft, dan ben je als iemand die rattenvergif drinkt en denkt dat de ratten eraan doodgaan. Jij gaat eraan dood. Er is niets zo genezend voor een mens als vergeven. Daarom ben ik niet alleen blij voor jullie dat er vergeving is uitgesproken, maar ook voor Nederland. Want Nederland kan alleen gezond worden als ze vergeven wat ze anderen hebben aangedaan. Amen. Dus het is ook goed voor het koningshuis. Het is ook goed voor de regering. Dat je zegt, sorry, we hebben het fout gedaan. Mattheüs 22, vers 36.
meester, wat is het grootste gebod in de wet? Jezus die was met zijn apostelen daar en daar kwamen dus wat farizeeërs, sadduceërs, schriftgeleerden, theologen. Theologen, het zijn mensen die veel thee drinken, hè? Dat weten jullie. Hè? Dus theologen waren daar en die zeiden, meester, wij hebben de 10 geboden, maar die raken we niet aan. We hebben er nog 500 of 560 geloof ik bij verzonnen. Bij verzonnen en nu hebben we er 500 zoveel. Maar wat is nou, rabbi, want u bent de rabbi, wat is nou het allerbelangrijkste gebod? En Jezus zegt, God is 1. En dan zegt hij, gij zult de Heere uw God lief hebben met geheel uw hart, het hart hè, met geheel uw ziel, de emoties en de wil en het verstand, en met geheel uw verstand. Dus met je data, dat zit hier, je data, met je hart en gevoelens en je ziel. Ziel zit hier, hè? Toch? Je voelt, hè? Als je verliefd wordt, voel je hier. Als je boos wordt, voel je hier. Toch? Dat is het grootste en eerste gebod. En dan... Bom, vení back. Me saco você acabei pida chiquito de mensaje de 6 bots. Me saca tá hope interessante e vou pôr mensagem via YouTube. Vou pôr mensagem completo e desfrutar de je. Tinha tanto momento na assim interessante de je que tá vale a pena. Por prosseguir aqui. Pero mané bisa fetrempang e tópico jave tá se terá bom por avisado. Então tem um provérbio, pero pida palavra, pida frase que minha mama contava temporada com coisa não tá bem mais bom. Antes aqui, pero se botava tá adelantar, que botava passando tanto coisas, se botava tá com difícil vida lo vai tapa abo. Ante la bisami ela tinha de sua mama bise pero se terá bom por avisar antes é mim que é negativo só é parte positiva também porque tem via botar se passa tem coisa bonita que botar ganha se afetar trempang que botar passa de nada que põe regalo também regalo de mais bonita botar angela para borraia por exemplo bonita cadena ou range de dedo de ouro, whatever, bonita. Então, bota assim ansioso, pero se botar para adelantar, quando você vem ele, bota disfrutar muito mais tanto de regalo, você vai botar. Então, é ansiedade que você tem, que é positivo, você ansiedade pode ser negativa também, tá vira muito mais grande, você botar. Pero, de vida não são outras coisas. Então, pensei, a mensagem aqui chama se terá bom. Então, se terá bom, por avisar a mim, hobby coisa, me poner para meu website também. Está disponível para meu website. Caminho com minha papia over de se terá bom, por avisar a mim, lomi a casa, por exemplo, lomi a hanhayu, por exemplo, loma vai estudia, por exemplo. Que me diga coisas, tinha não conopa coisas menos bom. Pero tinha não conopá também com coisa bonita. Loma educar-me de forma que loma queda corsal, somida de corsal, ou loma vai piba, loma hiba uma vida completamente diferente. Se terá bom por avisar nos hópicos, por a nossa vida outro. Não é para parte menos bom, só para também para parte bom. Tem certo que não é bisa não, mas é outro. Pero de vida não são outras coisas. Então, terá bom. Ora nós está cana, a bom nós não podemos aqui que tem aqui rato nem manhã. Então nós temos que confiar em Deus. Pensei. Para mim, também me quero vai para mim que me siga dentro da história me quero vai over a palavra de Deus de Lucas 5, over de eu perdi. Eu aqui também maneira parada em Bíblia, mas também ler completo para você poder ler. Na Lucas 5 diz que também Jesus conta na seguinte história. Na que tá papi com ele. Tava tem tata com 2 homens.
ela bisa, eu de mais chique, abise, tata, tu nami é parte de propriedade que tu toca nami. Eu estava pensando que tinha parte que tu toquei. Então, ela que está na vida ainda, mas está que é sua propriedade, sua parte. E tata a parte de sua propriedade entre su dois yu, não, porque tata tem dois yu. Não muito tempo depois, eu de mais chique, abai terra leu, que tudo o que estava tatim, que se tata doné, da parte de herência. A parte de propriedade, não herência. Caminha ela dividir turcos, ribando vida para o tim. Ora ela queda plambari, não sabia se na bom papiamento, plambari, plobashi, hambar grande a comissão reina den e país e também estava a passar roupa necessidade. Eu ela corda tipo tata, está com ele não atrapa, sua tata da biba, está com duche não da biba, quanto coisa estava a tim e eta mira com repa, e coisa não tá bem bom. Me tá bem back cerca mi tata ela bisa. E me tá bise tata me apeca contra Deus e contra bo. E assim ela vai back. Ela vai receber com mão abrir. Ante tata, se você não sabe a história, tata bisa. De parte da história da bisa, me tava perdi. E eu quando bisa me tava cego e eu me mira, você mesmo tem que ler. So me tá correto pida não fora minha cabeça, pero parte da Bible, caminha de Jesus a conta, hope bonita caminha com o bisa, com se eu que tava tá. Que eu também passei, hora que ela é propriedade com sua tata, adonê. Não com a intenção para vai gastar e planear de coisas do mundo, lela se outro, pero não a pensar. Dus, se terá bom por avisar. Quão difícil está, ora com circunstâncias na vida, está tendo nos preso. Então, o bebê não está sendo nos vítima. Então, ele está viva é mundo de estar vítima, porque botar outro tipo de atenção também, não? Ora botar vítima, não, nós temos que sair de parte de vítima e de viva den ângulo de estar vítima para botar net atenção que eigenlijk não te ajuda a ir adiante, nós temos que sair, porque Deus tem assim tanto coisa brilhante e bom para nós que não tem nenhum motivo para nós quedar viva, den círculo vicioso de estar vítima. Por tempo curtico, mas viva também tem esse círculo aí. Pero mari para que repa, solo te sale todo dia, mas é bonita e brilhante. E me também se desfrutar de solo. Me dava da resta turbia, den Salmo 121, também visa missa de onde me ajudança também, de Deus, que atrai cielo e terra. Me dava da rece, pero ilese. Pero não estava viva. Até hora como a bisa repa, me não tão vítima. Deus a permitir para me passar dor e lo como passa. Timbiano se vítima dor e nós mesmos falham não. Pero de minha situação, me dava passar, que Deus a permitir para me passar de lo qual como passa. E eu me disse não, me tem que sair fora de situação e não porque era ideia, não, porque solo tá sair todo dia é mesmo caminho, me tem senti que hora tá sair. Sabe sa e mira repa, dia novo a começar. Também tem parte de que Deus, Jesus Cristo, é fuente, não olvida isso, é fuente de liberdade, é fuente de perdão, de liberação, de hópicos. Então, nós vamos dizer que Jesus não está desfrutando disso, mas nós temos que quando você traz uma relação com Deus, já nós podemos desfrutar de todo momento e não queda vítima. Nós também é parte caminho com eu perdi aqui com o surumang abira hopi a luz ora que su tata a decidir de carregar braço e tá contente que estava back, você tata perde eu pela é back. Então, eu não posso compreender. E a Lucy também tem uma questão que está trovando nós e depois nós vivemos houve tempo como vítima. Tem certas situações também que Deus está permitindo para nós passar dentro. Antes é seguro, terá bom para nós. Nós não estamos seguro riba suela. Esquibi, nada nós não estamos.
Deus permite certas coisas em nossa vida, caminho que nós não temos controle over não. Para sleep nós, para nós virar maneira puro, maneira ouro puro. As pure as gold, é para caminho da Bíblia. Então, bota virar em termos outro, tinha apontado direto quando se mesmo com Deus, apesar de tudo coisa, ha cambiado e formado para virar gente novo, criação novo. Isaías 61:1. E vou ajudar outro também, resta para não e compreender não dor que vou mesa passa, dor de boa situação. Isaías 61 verso 1 também, Espírito do Senhor está sossegado para mim. Para sombra ela ungime para donar e donar-me encargo para riba boa notícia para povo não e animar gente desanimar. Para anunciar liberdade na prisioneiro não e na gente será em lugar escuro. Kunang no porsali. Assim, Isaías 61, 1. En dan pida história que só, me papapia over die boa notícia para pobre, na mita meia é boa notícia. Por isso, em momento, anche me não sai em família pobre, pero dor como Deus permite para me passar no qual como passa, me também estava pobre, me dá nada. Mas perda, o pico, se me vê a cana pedir 100 chiquito a boa para me por aí na comida. Então, me está batendo, me sabe que a pobreza. Também é parte caminha é da bisa prisioneiro, me estava prisioneiro, é parte caminha com, bom, não tem casa, também me sai de lugar escuro. Então, me quer animar você para não quedar atrás de uma situação, pero tá livre e corda que se terabou não pode saber que vai passar. Mas agora sacar fora de minha casa, por exemplo, e mas queda da close para não bisa homeless na inglês. Tem hope emocional negativo que pode trovar nós experienciar a liberdade que nós merece. Por exemplo, ansiedade, vergüenza me dá tem hope, débil, sem força, hope coisa. Juan também nos em sua palavra, Juan 10:10 também ladrão não está bem nada outro que horta, mata, destrui. E a mim, a bem para dar vida e vida na abundância. Me espera que o mensagem aqui estava de hope e bendição para você e me que será com uma palavra de Deus mais que está dentro. Na minha wak está em Jeremias 29, 5:2 me põe, pero 5:3, você mesmo pode ser. Então, também tem a mensagem de 6 voz, ela papai oferece, we hebben een hoopvolle toekomst. En dat betekent dat a só conhecer plannen que me tem para você, me te segura você, que me que você felicidade, não você desgraça. Me te permitir você futuro cheio de esperança. Cada vez que você invocar-me e bem cerca-me de oração. Me escuta você. Se você buscar-me de inteiro vosso coração, você está ganhando também. Danke para permitir-me democar. E me dizer a você tudo bom e tem outra ocasião.